En Nederland hier het dreigt in de Belgen. Al komen ze hier na een aantal minuten spelen op een voorsprong. Door een afstandsschot van Jimin de Vries. 3-2. Maar België toont hem een hele goede strijdpartner. En de Belgen die binnen ek in de lietse kansjes heel toek. En komen hier op 6 gelijk terug Kobe Nijens. En voor het skoft, mij nog 2 tellen op een klok, zal het zelfs nog mooier worden voor de Belgen. Want het is Dimi Isenborgs die het in de zomer de 9-8 voorsprong voor België ondertekent. Onder tasje aan het eeg van de Marokkaanse delegatie zorgen ze dat de Belgen in die tweede helft die voorsprong een skoft volhouden kennen. Bij Kobe Nijens. Maar dan is het Nederland wat spiekers met koppen slaat en er komt volle meer vuur uit. Jetse de Jong, de Fries in het Nederlands team, tekent hier voor een verschil van 3 punten. En zorgt daarmee voor de uiteindelijke eindoorwinning van 16-14 in het voordeel dus van Nederland.